belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. In de Belgische plaats Deurne is vanochtend een auto uit het water gehaald. In de wagen zijn 2 lichamen aangetroffen. Het gaat naar alle waarschijnlijkheid om het Curaçaose koppel Clevio Ignacio en Eldrid Paulina. Ze werden maandag voor het laatst gezien door hun kinderen. Nadien lieten ze niets meer van zich weten. Het koppel woont al 10 jaar in Deurne. Op het moment dat de wagen uit het water werd gehaald waren kinderen en familieleden aanwezig. Die reageerden emotioneel toen duidelijk werd dat naar alle waarschijnlijkheid het echtpaar in de auto zat. De huidige minister van Financiën, Javier Silvania, stelt dat zijn voorganger, Kenneth Gijsberta, heeft gelogen over de duurtetoeslag. Curaçao en Nederland gingen vorig jaar akkoord met een korting van 10% op de pensioenen via de duurtetoeslag. Later zei Gijsberta dat het akkoord van tafel was, maar volgens Silvania is dat niet waar. Curaçao heeft nooit een alternatief naar voren gebracht waar Nederland mee akkoord is gegaan. Dus het ligt nog op tafel en dus is er gelogen, aldus Silvania. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você combina a bo. Voormalig minister van Financiën Kenneth Gijsberta stelt dat Javier Silvania, de huidige minister van Financiën, het verkeerd ziet in de discussie rond de duurtetoeslag. Silvania beticht Gijsberta van liegen, maar volgens Gijsberta heeft het kabinet Ruggenaat altijd aan Nederland laten weten dat de korting van 10% op de duurtetoeslag, waardoor gepensioneerden zou worden benadeeld, altijd een no-go is geweest. Aldus Gijsberta. Bij een minimarket in Montagna heeft gisteren een overval plaatsgevonden. Een gemaskerde man kwam binnenlopen en onder bedreiging van een vuurwapen ging hij er vandoor met al het geld uit de kas laden. De man ging er lopend vandoor en de politie is op zoek naar de man. Tot nu toe is hij nog niet aangetroffen. Hoewel de politie eerder deze week liet weten dat er geen enkele inspecteur kort geleden op non-actief is gesteld, blijkt nu toch een agent onlangs te horen te hebben gekregen dat hij geen enkel politiebureau op Curaçao meer binnen mag komen. Er wordt onderzoek naar de man gedaan en de politie doet tot die tijd geen mededelingen over de zaak. Wel is opvallend dat het al de 15e agent is die dit jaar disciplinaire maatregelen tegen zich te horen heeft gekregen. Het Nederlandse marineschip Zijne Majesteit de Pelikaan brengt van 18 tot en met 26 november een bezoek aan Suriname. In die periode zullen samen met de Surinaamse kustwacht en het Surinaams Nationaal Leger enkele trainingen worden gehouden. Het is voor het eerst sinds 10 jaar dat een Nederlands marineschip weer een bezoek brengt aan Suriname. Tijdens het presidentschap van Desi Bouterse waren de relaties tussen Suriname en Nederland zeer bekoeld.
Het ministerie van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport heeft gisteren het startschot gegeven voor de nieuwe periode van Aguinaldo en Tamboe. Bij Club Union Bonaireano vonden er verschillende optredens van Aguinaldo en Tamboe groepen plaats. De avond was om 11 uur 's avonds afgelopen, zodat iedereen weer op tijd thuis kon zijn voor het ingang van de avondklok. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.